Hallo, mijn naam is Roel. Ik ga je vandaag uitleggen hoe je een ketting vervangt aan een racefiets of mountainbike. Vind je deze video nou leuk? Klik dan op like en abonneer je op ons kanaal. Wanneer je een ketting gaat vervangen, moet je natuurlijk eerst de oude ketting demonteren. Heb je een ketting waar een quicklink in zit, die is meteen herkenbaar, want dan zie je dat de schakel er heel anders uitziet. Dan kun je die het beste losmaken met een tang die speciaal daarvoor gemaakt is. Die zet je dan links en rechts van de quicklink. Je knijpt in de tang, gaat de quicklink naar elkaar toe. En dan zie je dat de ketting automatisch uit elkaar gaat. Iedere derailleur die heeft hier een klein tussenschotje. Dat zit tussen de twee derailleurbultjes in. En dat is een belangrijke, want dadelijk moet je erop letten dat je de ketting op de juiste wijze legt. Die ligt nooit over het tussenschotje heen, maar die ligt eigenlijk aan de achterkant, achterlangs het schotje. We beginnen dan bij het voortandwiel en we leggen de ketting door de derailleur heen. Iets draaien soms met je tandwielen. Dan kan je hem er doorheen trekken en leg je hem op het kleine tandwiel. Vervolgens gaan we naar achter toe. We leggen vervolgens de ketting op het kleinste tandwiel achter. Voor het bovenste derailleurwieltje langs. Achter het schotje langs wat ik net heb laten zien. En dan ook achterlangs het onderste derailleurwieltje. Dus de ketting loopt voor de derailleurwieltje langs, achter het schotje langs en achterlangs het onderste derailleurwieltje. We hebben de ketting inmiddels op de twee tandwielen liggen en we moeten hem nou aan elkaar gaan maken. Daarbij is het wel belangrijk om erop te letten dat de ketting ook de juiste lengte heeft. Ik hang hem even aan elkaar met het stukje extra gereedschap. En de controle of die ketting de juiste lengte heeft, dat heb ik bij deze ketting al gedaan. Dat is eigenlijk niet zo moeilijk. Het idee is dat wanneer die ketting op die twee kleine tandwielen ligt, dat de ketting dan net op spanning hangt. Wanneer die nog slap hangt, is die te kort. En dan maak je hem wat korter. Het aan elkaar zetten van een ketting met een quicklink, dat kan als je ervoor zorgt dat de ketting twee gesloten uiteindes heeft. Deze kant is gesloten en deze kant is ook gesloten. Stel dat je hem hier gebroken zou hebben, dan heb je een open kant. Eén van de schakeltjes die leg je aan de binnenkant van de ketting en de andere die leg je aan de buitenkant van de ketting. En vervolgens haak je deze twee delen in elkaar. Zoals je ziet sluiten ze nou mooi op elkaar aan. Trek je de ketting aan en afhankelijk van het type quicklink wat je hebt, valt die eigenlijk nou op de spanning van de ketting in elkaar. Dat gebeurt bij deze niet. Dit zijn quicklinks die zitten speciaal vast. We hebben daarvoor een speciale tang. Die je dan links en rechts van de quicklink plaatst. En als je er dan aan trekt, dan zie je zometeen hier dat de ketting links zich sluit. Nu zit de ketting aan elkaar. En deze quicklink die gaat nooit meer los. En dan kun je proberen wat je wil, die gaat niet los. En in principe is de ketting op deze plaats net zo sterk als op alle andere posities.